De bouw op de Haukepoort laat stil. Het Snitser-uitbreidingsplan van goed 300 nieuwe wenten. Het had alle jaar te krijgen met een contract dat de gemeente in 2010 aangegaan is, met ondernemer Volker Wessels. Een bouwbedrijf dat inhield waard om onder andere de groen bouwriep te maken. De gemeente meende een contract uit te sluiten van 7,6 miljoen euro, maar tekenen een overeenkomst van 14,1 miljoen euro. Na onderzoek die blikken dat een ambtenaar rommelen hier maar de bedragen. De gemeente zit onder het contract vast. Er zijn nou maatregels naam om vat te komen dat zoks webbaat. Nou, we gaan in onze organisatie, onder leiding van de gemeentesecretaris, de procedures verscherpen. De mensen vanuit financiën zijn er beter en meer bij belutsen. We gaan nou om in de woorden van de wethouder organisatie te zitten met 6 eigen naar een contractje voordat de geld uit onze kas naar een aannemer gaat. Waarom de ambtenaar de overeenkomst vervalsen had, is nog altijd onduidelijk. Vraag is hoe de gemeente dan verder moet met het contract van 14,1 miljoen euro. Volker Wessels had intussen 10 miljoen euro in rekening gebracht voor het werk dat ze ontnota dienen. Beide partijen zullen met elkaar om tafel om te zien hoe de rest van het geld om het bouwproject uitjong wordt. Uit het onderzoek van de Rijksrecherche had nou blikken dient dat de miljoenen en het geld op hemzelf vol goed bestegen is. Het is besteed aan het gebied. Er is geen geld in verkeerde zakken terug te komen. Door deze hele contractaffaire rent de gemeente Zuidwest-Friesland 200.000 euro aan renteinkomsten mis. De verantwoordelijke ambtenaar had die gekregen. Het Openbaar Ministerie vervolgt hem voor het vervalsen van papieren.